Ik stel me de vraag, staan er iets windmolens, een beetje hier, een beetje daar, maar ik heb er van niemand horen vertellen, als hij zijn factuur ontvangt, dat die kleiner is, sinds dat er windmolens staan. De besparing van die groene energie, het geld, waar gaat dat naartoe? Naar de put van de regering in nooit kan volgraven? Of kan dat toch eigenlijk een keer een beetje verdeeld worden als die molens er toch moeten komen naar de bevolking? Daar stel ik mij de vraag. Waar gaat dat geld van die windmolens naartoe? Sluit nog eens aan dat de industriepark en dan overhaal, waar iedereen hier een beetje schrik van heeft. Want er wordt gepraat over een overlast op korte termijn, die maakt mij minder zorgen. Dat zal al voor bepaalde mensen hinderlijk zijn. Maar wat er mij meestal zorgen maakt voor mensen van België, Vechten en Nieuwenhoven, is dat er eigenlijk een groene long zit tussen die twee gemeentes of tussen die twee deeltjes. En die groene long wordt eigenlijk aangetast om daar verder eventueel uit te breiden. En niemand zal zeggen dat dat niet kan, zoals bij Evolis bijvoorbeeld, eerst de windmolens en dan de industrieparken. Ik stel eigenlijk voor om in dat natuurpark ertussen te herwaarderen en dat er eigenlijk iets is voor de België en Nieuwenhoven in de plaats van meer industrie voor ons. Maar wij hebben er genoeg van. Niet zozeer een vraag, maar misschien eerder aansluitend bij wat is het gevoel van 35 naar 40 dBA. Misschien ook een klein beetje schetsen. Beroepshalve ben ik ook vrij veel bezig met geluidsmetingen. Dus ik vind de vergelijking met een PC een klein beetje te weinig. Dan is het een verschrikkelijk slechte PC die heel veel lawaai maakt. En de velden die getekend worden, dat is dus 40 dBA of 35 naar 40 dBA op afstand van de windmolen. Als we het willen vergelijken met een PC, dan moet je je oor naast de ventilator leggen en dan het geluid beluisteren. Zet eens een dag in zo'n kamer de PC aan en leg dan de PC af. En dan voel je, het is hier stil. De laatste twee waren meer opmerkingen en aanvullingen eigenlijk, hè? Van u ook, hè, over het natuurgebied. Maar er zijn toch nog vragen geweest. Waarom moeten die molens zo hoog? Wat gebeurt er met onze factuur, dat die naar beneden vraagt, meneer, als we die windmolens tolereren, of is er een onmiddellijk effect? En, ja, ik denk dat dat de twee vragen waren, hè? Goed, meneer, wil u nog een vraag? Nog een vraag? Ook over het financieren. In het begin sprak ik dat als dus de aandeelhouders, dat dat een honderdtal gemeenten waren. Is Waregem daar soms geen van? Deurlijk niet, veronderstellen. Goed. Oké, eerst de hoogte en dan participatie. Nu, om de vraag over de hoogte te antwoorden, het is natuurlijk zo dat windenergie wordt opgewekt door wind uiteraard. En naarmate je hoger komt, heb je echt gevoelig meer wind. Dat wil zeggen dat, ik weet niet van buiten hoeveel het scheelt, maar dat is echt een exponentiële curve. Dus dat wil zeggen, per meter dat je stijgt je productie heel veel meer. Dus als je een windturbine van 50 meter hoog plaatst, of je plaatst een van 100 meter hoog, dan is de productie aan groene energie is niet dubbel zoveel, maar zal wellicht 3 tot 4 keer zoveel zijn. Dat is ook de reden dat windturbines die wij aanvragen zo'n grote hoogte hebben. En dan de participatie? Wat de factuur betreft, eerst en vooral, Waregem is geen aandeelhouder van Aspirade, mocht u dat interesseren. Deerlijk is dat ook niet. Het is niet omdat wij zijn ons bedrijf bestaat uit een aantal aandeelhouders, zoals elk ander bedrijf aandeelhouders heeft.
zoals een Electrabel aandeelhouders heeft Aspiravi dat ook, maar wij doen voor onszelf aan projectontwikkeling en dat gaat niet over toevallig de gemeente waar die aandeelhouders van ons, wij gaan daar buiten, daar binnen, wij kijken daar eigenlijk niet zo aan. Dan heb ik hier ook nog genoteerd bij de factuur, waar gaat dat geld dan naartoe dat door de windturbines wordt gegenereerd. Het is inderdaad zo dat het geld dat Aspiravi ontvangt door het verkopen van die groene stroom, dat binnen haar vennootschap komt. Dat is bij elke bedrijfsvoering juist hetzelfde. Als je naar de bakker gaat, die verkoopt dat ook om in zijn eigen portefeuille te steken. Het specifieke aan Aspiravi is dat het wel al haar winsten en al haar meerwaarde dat ze genereert, komt uiteindelijk, zoals dat opnieuw bij alle vennootschappen zo is, komt uiteindelijk toe aan die 95 gemeenten. Dus dat wil zeggen dat eigenlijk, misschien niet over heel de gemeenschap, maar toch over die 95 gemeenten, dat alle inkomsten die we krijgen uit subsidies en groene stroom, dat die op die manier kunnen terugvloeien naar de gemeente. En kan de bevolking op een of andere manier daarom voorbeelden? Chris had dat al toegelicht. We hebben dus inderdaad, wij kunnen ervoor opteren om de windturbine gewoon te bouwen. We hebben daarvoor de banken die ons waarschijnlijk kunnen helpen met leningen te verschaffen. We kunnen windturbines zelf financieren. Dus eigenlijk hebben we zeer weinig belang om een coöperatieve vennootschap op te richten. Wij hebben ervoor gekozen om dat wel te doen, ondanks het feit dat dat eigenlijk voor ons duurder kapitaal is, dat we een hoger rendement moeten opbetalen dan we kunnen krijgen bij de bank. Hebben we dat toch gedaan om inderdaad de mensen die in de omgeving wonen van de windturbine de kans te geven om aandelen te kopen van die coöperatieven en op die manier een deel van de lusten die met dat project gepaard gaan te kunnen terugkrijgen. Goed. Ik begreep de vraag van de mevrouw de Academie was eigenlijk anders. Ik begrijp dat u een beetje op zoek bent naar een korting op uw stroom of naar een goedkopere stroomfactuur. Aspiravi is een stroomproducent, een groene stroomproducent, maar geen leverancier. Wij kunnen geen stroom leveren, rechtstreeks aan particulieren. Daarvoor moet u bij uw leveranciers terecht. Wat wel is, u moet weten dat er vandaag in België één grote dominante speler aanwezig is die eigenlijk het meeste levert en het ook daardoor de prijs kan bepalen, de prijs zet. Het is net doordat er meerdere producenten komen dat die prijzen kunnen gedrukt worden, dat er een andere prijsstelling kan komen. U kan voor uzelf op de website van de VREG kan u een oefening maken waar u kan zien als u groene stroom wil aankopen bij welke leverancier u welk abonnement aan tegen welke prijs kan krijgen. En wees ervan overtuigd dat bij die groene stroomleveranciers dat daar inderdaad al klanten van Aspiravi tussen staan. En ook bij de goedkopere. Ja, oké. Ik ga nog. Ik heb nog een vraagje in verband met het verdelen van de stroom. Het is zo dat die turbines stroom produceren. Nu is mijn vraag, langs waar wordt de stroom afgevoerd? En voor de vergoeding, langs waar dat die veronderstelde kabels gebeurt, wordt de ondergrond verkocht of wordt de volledige grond verkocht? Goed, ik kom tot bij u, ik weet het nog, maar... Eerst en tweede opmerking voordat ik een vraag wil stellen. Eerst en vooral dat ik een beetje jammer dat ik dan net toch zich was is tussen de schepen van Delig en Wagen. Ik denk dat dat voor jullie de Aspiravi daar wel voorkomt. Maar ik vind dat ze die kunnen heel mooie plannen maken hoe dat jullie kunnen binnen de limiet brengen voor de slagschade en voor de geweenschinder. Dat toch niet veel moeite is om dan alle bewoners van de streek
mensen informeren daarover, onder andere over deze vergadering. Jullie informeren ons via een flyer, maar wij moeten wel via een aangetekend schrijven bezwaar aantekenen tegen die plannen. Dus ik vind dat een beetje iets dubbel. Anderzijds, het natuurgebied, ja, het is heel goed uitgetekend dat de masten van jullie van de tribunes 2 en 3 heel buiten dat gebied vallen, maar de natuur die daar net tussenin leeft, de dieren die daar leven en nesten, en dat de gevolgen van die dieren dan wel degelijk heel zwaar zullen doorliggen. En dan de vogels die daar een nest willen leggen boven, dat die daar moeten aan denken. En de specifieke vraag is eigenlijk, ja, we moeten goedkeuring krijgen van het Vlaams gewest voor de stedenbouwkundige vergunning en van de provincie West-Vlaanderen voor de milieuvergunning, maar de grens zelf van ISD eigenlijk.